Zeven. Een snel groeiende stad in het zuidelijk deel van de kruis Bremervörde. In 1929, toen Zeven zijn stadsrechten kreeg, had het slechts 2700 inwoners. Momenteel zijn het er 10.000. Zeven ligt op een afstand van 7 kilometer van de legerplaats Zeedorf, waar nu reeds 5 jaar Nederlandse troepen zijn gelegerd. De Duitse bevolking is gewend geraakt om met de Nederlandse militairen te leven, getuige de vele gezamenlijke verenigingen. Het overgrote deel van het beroepspersoneel woont dan ook in deze stad. Dit is de legerplaats Zeedorf, een moderne en goed geoutilleerde kazerne langs de weg van Zeven naar Bremervörde. Om nu dit eerste lustrum van de legering te vieren, is er samen met de Duitse bevolking hier en in Zeven een Duits-Nederlandse week georganiseerd. Brigadegeneraal J.D. Berghuis zei in zijn openingswoord: mogen deze Duits-Nederlandse week demonstreren dat onderling begrip en vreedzame samenwerking tussen volkeren mogelijk is en bijdragen tot de eenheid van ons Europa. Aber Sie sehen, da geht raus, da drückt der Wind raus. Uitslagen zwemmen, zwemmen. 50 meter. Wat zijn het goed? Goed. 50 meter volslag. Dit is allemaal eerste kwaliteit. En waar komt dat vandaan? Dat komt rechtstreeks uit de Muiden. Rechtstreeks uit de Muiden, dus ingevoerd vandaag? Ja, over van de Muiden is ingevoerd in Duitsland. Ich bin Mutti Müller.
für die holländischen Soldaten. Die Stunden vergehen viel zu schnell. Ich möchte wünschen, dass ich noch viele Jahre so liebe, ruhige und doch fröhliche Jungs hier haben darf. Mutti. Kijk, zo leuk springen over dat podium, hè? Dat doet ze zo leuk. Ja, ik had eigenlijk aan de willen vragen of ze vanavond ook hier nog een beetje wilde springen. Dat Van der Heijden, dat is de dirigent dus van deze operette. Die heeft dus 20 jaar de leiding van dit operettegezelschap. U ziet het, dames, hier is dan de aanlijn te zien. Nog eens extra benadrukt door de leuke knopen. En bleiben Sie noch einen Augenblick, Herr Frau Ingeborg. Ich möchte noch was über den Hut erzählen. Vielleicht Ihr Preis, 36,50 Mark. Aber Bonnie Look, hübsch. Voorbereiding van de wereldkampioenschappen van de militairen. We wonnen daar met 2-1, maar hebben onder zware druk gestaan. Ja, das kann ich schlecht sagen. Ich glaube, einer wird knapp gewinnen, aber wer kann ich noch nicht sagen. Vielen Dank. Ja, bitte schön. die bal. We geven u nu achtervolgens de Nederlandse en Duitse opstelling. Het Nederlands militair team is als volgt opgesteld. In het doel van Beveren, van rechts naar links, Bosgieter, Kerkhof, Kornbouw, Mellaert, van Essen, Brouwer, Geurten, van Renswouw, Teunissen, Rensbrink.
Die deutsche Mannschaft spielt in folgender Aufstellung. Im Tor Müller, schwarz-weiß Essen. Von rechts nach links. Michalik. Jetzt vor Güter. Ja! Lohme. Oh! Schalkemann. Borussia Dortmund. Is dat populair gedaan, toch? Oh, met een oude hoer, Langer. Hier op de legerplaats is verboden, behalve dat wat bestemd is voor de opendeurdag. Einde. Vind je het leuk, deze roze statuur, die eventjes de nadruk legt op het geheel?